Ja, afgelopen dinsdag hadden we het over zeg maar als basisprincipe van Dhammakaya-meditatie het raadzaam is om het dagelijks proberen te oefenen. En ook hoe er een zekere relatie is tussen lichaamsbeweging voor een sterk en actief lichaam aan de ene kant en aan de andere kant hoe eigenlijk meditatie ook gezien kan worden als een soort van exercise, een soort van gymnastiek voor de geest. Dus dat heb ik hier uitgelegd. Er zijn meerdere vergelijkingen mogelijk tussen lichaam en geest en hoe je ervoor zorgt. Maar deze vind ik zelf het sterkst, omdat je daarmee eigenlijk meditatie vergelijkt met het oefenen van een bepaalde spier, of misschien een geheel van spieren. En dat je dat ook kunt leren dus. Het Tibetaanse woord voor meditatie, zo heb ik me laten vertellen, is simpelweg een gewoonte aanleren. Dat is wat het letterlijk betekent. Dat is denk ik wel interessant. En je zou kunnen zeggen dat meditatie in feite dus een zeker gewenningsproces is dat heel positief is. Maar wat zegt de wetenschap allemaal over meditatie? Dat is een hele een vraag die telkens weer, elk jaar weer anders wordt beantwoord, omdat het onderzoek hier naar meditatie en mindfulness letterlijk geëxplodeerd is de afgelopen 10 jaar. Dat was ooit een heel erg onderwerp waar je een beetje voor werd uitgelachen als wetenschapper, om meditatie wetenschappelijk te onderzoeken, maar tegenwoordig is het heel algemeen aanvaard. Dit is een plaatje van een documentaire die recentelijk daarover is uitgezonden. Voor diegenen die Netflix gebruiken, het schijnt op Netflix te kunnen worden gezien te kunnen worden, maar ik weet niet zeker, ik heb het zelf niet kunnen controleren of dat zo is. Maar dat schijnt zo te zijn. En ik weet niet of de Nederlandse Netflix ook deze documentaire heeft. Maar de documentaire gaat ook onder andere over. Er zijn heel veel documentaires over meditatie en de wetenschap ervan. Maar deze documentaire die heet Explained, The Mind Explained, en dat is van de Amerikaanse zender Fox. Met een V, niet met een F. En dat is eigenlijk een van de duidelijkste, omdat het ook de geschiedenis van het wetenschappelijk onderzoek uitlegt. Maar er zijn natuurlijk heel veel journalistieke artikelen hierover. Het is ontzettend veel. Dus ik zal proberen om een beetje de belangrijkste weer te geven. Ik vind het wel heel interessante materie. Alhoewel ik me wel heel erg bewust van ben dat wetenschappers eigenlijk altijd een beetje. Misschien kan ik het een beetje uitleggen aan de hand van een anekdote. Toen ik voor het eerst tegen de onderabt van Thailand, hè, de onderabt van onze tempel in Thailand, zei dat ik psychologie studeerde. Dit is natuurlijk al meer dan 15 jaar geleden. Toen zei hij, dat is heel goed dat je psychologie studeert, daar zul je heel veel aan hebben, daar kun je anderen ook mee helpen. Maar vergeet niet, psychologie studeren. Of hij zei, wetenschap benadert de geest zoals jij en ik elektriciteit zien. Dus we zien een apparaat en we weten dat het werkt omdat dat de stekker in het stopcontact zit. En dus zeggen we, dit is elektriciteit. Maar we zien normaal gesproken, behalve in hele ernstige situaties, zoals bijvoorbeeld bij een shock of zo, zien we de elektriciteit nooit. We weten dat het er is, dat er een bepaald voltage is en bepaalde processen, maar we zien het nooit. En zo ook, zei hij, wetenschapper zit eigenlijk altijd aan de rand en ziet niet het werkelijke mentale proces zoals iemand in meditatie dat kan zien. Maar goed. Dat is dus de disclaimer, de notitie, de footnote die je erbij in het achterhoofd moet houden. Maar toch is het heel interessant om er naar te kijken, omdat er
heel veel verschillende soorten voordelen van meditatie zijn ontdekt door de wetenschap. Dit zijn allemaal dingen die je heel veel terugvindt. Dus dit zijn niet dingen die maar één keer zijn bewezen, maar heel vaak allemaal. In de eerste plaats veranderen je hersenen. Dit is eigenlijk vrij recentelijk allemaal nog, dit onderzoek. Met name dat van de hersenen. De hersenen worden heel erg veranderd door meditatie. Ze hebben ontdekt dat zelfs iemand die nog niet zo vaak heeft gemediteerd, dat de golven in je hersenen al zijn aan het veranderen. Dus er zijn golven die je elektrisch kunt meten, die in de hersenen plaatsvinden. En er zijn golven die worden geassocieerd met een lichte meditatie. Dat zijn de alfa-golven. En dat is een bepaalde frequentie. En dan heb je de theta-golven. Dat is wat je krijgt als iemand diep in meditatie zit. En als je regelmatig de gewoonte hebt om te mediteren, dan hebben ze ontdekt in de wetenschap dat gamma-golven ontstaan. En die gamma-golven die blijven bij je. Dus zelfs als je niet mediteert, wordt het als het ware een soort van vaste gewoonte in jezelf. Een soort van manier van zijn. Dus dat is heel interessant. En dat toont dus ook aan dat meditatie iets is wat als het ware overloopt of zich beïnvloedt in je dagelijks leven. Dus je dagelijks leven, je dagelijkse mindset, je manier van zijn beïnvloedt. Ze hebben ook ontdekt dat letterlijk delen van de hersenen veranderen. Dus dat er bijvoorbeeld meer rimpels ontstaan in de buitenlaag van je hersenen. Dat, normaal denken we bij rimpels aan iets slechts. Maar in dit geval is het juist een teken van gezondheid en een goed functioneren van de hersenen. En ook dat er meer bloedstroom is in de cortex. Ze hebben ook ontdekt dat het deel van de hersenen dat wordt geassocieerd met geheugen en zelfbewustzijn. Dat je meer bewust bent van jezelf. Verdikt wordt, dus letterlijk dikker wordt. Dus ook meer gaat wegen. Dus je hersenen worden letterlijk dikker. Dus als je hebt ontdekt dat je door meditatie je meer gewicht hebt gekregen, dan kan dat zijn. Maar het is niet omdat je dikker bent geworden in je lichaam, maar wel in je hersenen. Ja. Ze hebben ook ontdekt dat je amygdala, ik weet niet of je dat in Nederlands, hoe je dat precies uitspreekt in het Nederlands, maar je amygdala wordt kleiner. En dat is deel van je hersenen waarbij je emotioneel met angst of met woede reageert op situaties. En in het algemeen hebben ze ontdekt dat de verbindingen in je hersenen effectiever worden. Dus dat er meer verbindingen ontstaan en die verbindingen die je eigenlijk niet echt nodig hebt of die een beetje, die niet, die eigenlijk niet echt gebruikt, die worden ook, zeg maar, als het ware opzij gedaan of die worden gestroomlijnd. Ze hebben ook ontdekt dat de normale staat van zijn van mensen, wanneer ze niet iets aan het doen zijn, dus wanneer ze eigenlijk gewoon bijvoorbeeld zegt dat je voor een rood stoplicht staat met de auto en je hebt even niks te doen, dan ga je over normaal naar piekeren. Over de toekomst. Of je denkt aan het verleden. En dit soort gepieker en dit soort, deze gewoonte dat we terugvallen in een soort van soort van gemijmer en gepieker, wat eigenlijk vaak niet echt fijn voelt. Dat noemen ze in de wetenschap default mode network. En ze hebben ontdekt dat mensen die vaak mediteren, daar eerder zich bewust van zijn, van dat eindeloze gepieker, en daar op een positieve manier mee om kunnen gaan. Maar hoe precies is niet helemaal duidelijk, maar dat is wat de wetenschap erover zegt. Dus in feite, zeg maar, dus de staat van zijn die je normaal hebt, de soort van patroon waar je op terugvalt als je niets te doen hebt in je dagelijks leven, dat is positiever als je mediteert. Nou, tenslotte, en dit weten ze eigenlijk al heel lang hoor, hebben ze ook ontdekt dat meditatie de bloeddruk verlaagt. Het hart stabieler maakt, doordat je meer gevarieerd hartritme krijgt. Toen ik dat voor het eerst hoorde,
was ik ook een beetje verbaasd, want het klinkt niet echt goed. Gevarieerd hartritme, maar dat schijnt dus goed te zijn. En het meditatie verbetert dus ook het immuunsysteem. Dat heb ik jullie al vaker gezegd. Daarom moet iedereen, als iedereen nu zou gaan mediteren in de wereld, dan zouden we misschien wel van corona af zijn binnen een week of een maand. Maar dat is dus zo omdat er meer antilichamen ontstaan. En het schijnt dus ook zo dat op het niveau van de chromosomen ook veranderingen plaatsvinden waardoor je meer weerstand ontwikkelt. En daarbij aansluitend is er een deel van het DNA, dat noemen ze de telomeren. En dat wordt geassocieerd met het verouderingsproces. En dat is heel recent pas, de laatste 2, 3 jaar of zo, hebben ze ontdekt dat meditatie die telomeren verlengt. Dus dat je letterlijk in meditatie je verwachte levensduur verlengt. Nou, dat is zo'n beetje wat op dit moment is ontdekt. Maar ik merk telkens als ik dit verhaal vertel en ik weer in de materie duik, dat er weer heel veel is veranderd.